Dit is Johnny G van de Limburgse Toppers. Roy Willems van de Limburgse Toppers. En Jaap Vrijden van de Limburgse Toppers. Nou ja, ik hoef bijna niet te vragen hoe jullie op het idee zijn gekomen. Nou, eigenlijk gewoon een beetje gestolen van het concept van René Vroger, Joling en Gordon natuurlijk. Maar wij doen het een beetje op de Limburgse natuurlijk. Ja, op zo'n Limburgs. En hoe gaat het dan? Moet ik me voorstellen dat alle Toppers medleys in het Limburgs worden gezongen? Nou, eigenlijk niet. We willen wel het concept van de Toppers behouden. Maar er wordt wel Limburgstalige muziek komt erbij kijken, ja. Dat wel. Nou kan ik me voorstellen, als je jezelf topper noemt en dan ook in zo'nzelfde samenstelling, dat dat toch problemen kan geven. Problemen, je meent onderling? Helemaal niet. Het werkt fantastisch tussen ons drieën. Het gaat helemaal vanzelf. We krijgen zelfs regelmatig gezegd bij de optredens: jullie stralen uit dat het achter de schermen ook klikt. En dat kun je niet faken, denk ik. Binnenkort misschien eens een keer het voorprogramma van de Toppers in de Arena. Het zal wel leuk zijn natuurlijk, hè? Dus als ze kijken, jongen, nodig maar uit. We komen heel graag. Hey, als mensen meer willen weten over de Limburgse Toppers, waar kunnen ze dan terecht? Op dit moment hebben we nog geen sitejes, wel in de maak. Maar ze kunnen ook op de Limburgse Toppers met een J op het laatste op de Hives. Ja, hoe lang bestaan die Limburgse Toppers? We bestaan nu een dik jaar. We zijn vorig jaar in mei begonnen. En het gaat goed, moet ik zeggen. We mogen niet klagen, dus het gaat goed. Nou, we dromen stiekem van een groot liveconcert. Maar dan aangepast natuurlijk naar onze eigen provinciale verhoudingen. Maar dat wel een keer goed aanpakken en groot opzetten. En er zijn plannen om dat in 2011 te gaan realiseren. We doen nu al meerdere talen, buiten Limburgstalig, Nederlands, Engels en Duitsstalig doen we ook. Vooral omdat hier in onze regio Duitsstalig ook erg goed ontvangen wordt altijd. Maar gebleken is in het verleden dat sommige dialectliedjes, kijk naar Owen Hezen, dat die provinciaal of landelijk gezien wel degelijk kunnen scoren zonder ondertiteling hoor. Dus we doen ons best.